unchangeable, unchangeable God, reliable, reliable God. only you can do What no man can do. Say unchangeable, unchangeable, Unchangeable God, reliable God, reliable God. only you can do what no man can do. Unchangeable, Unchangeable God, reliable God, reliable God, only you can do what no man can do. Father, we bless you today. In u vandaag. Thank you for this privilege to solve problems for people. Dank u voor deze gelegenheid om problemen op te lossen voor deze mensen. Thank you for your spirit. Dank u voor uw geest. Thank you for Dank u deliverance. voor bevrijding. Thank you for sending your son Jesus Dank u Christ voor uw zoon Jezus Christus te to sturen die for om us. voor ons te sterven. Father, we have not come by our strength. Vader, wij zijn niet gekomen met onze kracht. We have come by your Wij spirit. zijn gekomen bij uw geest. For by strength shall no man prevail, Bij kracht zal geen enkele mens but by the voorspoedigen. blood of Jesus we Maar have door victory. het bloed van Jezus hebben wij overwinning. Touch the hearts of the people today Raak de mensen hun harten aan vandaag. and let them understand your En word. laat ze uw woord begrijpen. And let them have En deliverance laat ze bevrijding hebben in the name of in de Jesus. naam van Jezus. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam hebben wij gebeden. Amen. Amen. Let somebody just in your rooms, in your houses, Iemand in uw huizen just shout hallelujah. halleluja roepen. And those of you who on chat and say hallelujah. En degenen die op chat zijn, chat dan halleluja. Or say praise the Of Lord. zeg prijs de Heer. Amen. Amen. I want to go straight to speaking what God has placed in my heart. Ik wil recht gaan naar wat God in mijn hart heeft gezet om te spreken. We're going to look at the scripture 1 Corinthians 6:19. Wij gaan kijken naar het geschrift 1 Korintiërs 6:19. And as I speak this scripture, En als ik dit geschrift spreek, may it bring grace to your mag life. het gratie brengen tot uw leven. It says, what? Know you not that your body is the temple of the Holy Ghost, Weet u niet dat uw lichaam de tempel is van de Heilige Geest, which is in you, die in u is, which you have of God? wat u hebt door God. It says, and ye are not your own. En u bent uzelf niet. What does this mean? Wat betekent dat? It means any attempt Dat betekent elke of accent any demonic power of elke demonische kracht to tamper with your body dat met uw lichaam is. is a trespass. Het is niet goed. In fact, it is subject to treason, Het is eigenlijk iets. and every child of God En elke kind van God can invoke the power of God kan die kracht van God betrekken to fight back. om terug te vechten. Why? Waarom? Because the body Omdat het lichaam belongs to God. tot God behoort. Can I read it again? Kan ik het nog eens lezen? What? Know you not Weet u niet that your body dat uw lichaam is the temple of the Holy de Ghost, tempel is van de Heilige which Geest, is in you, wat in u is, which ye have of God, wat u hebt door God, and ye are not your own? maar u bent uzelf niet. I bind every contrary spirit Ik bind elke contraire that geest has raised his hands against this dat program. zijn hand tegen dit programma heeft We gezet. bind them in the name of We binden Jesus. ze vast in de naam van Jezus. Thank you, my Father. Dank u, mijn Vader. In Jesus' name we In pray. Jezus' naam hebben wij gebeden. Praise the Lord. Loof de Heer. Amen. Amen. Now, our topic is Ons onderwerp how to is stop sex in dreams. hoe je seks moet stoppen in dromen. The Holy Ghost moved me De Heilige Geest heeft mij and bewogen instructed me to talk on en this. heeft mij geïnstructeerd om over dit te praten. First of all, Ten eerste, sex in dream seks in dromen is a spiritual thing. is een geestelijk iets. I was trying to look through Google to find out people's opinion. Ik probeerde door Google te kijken naar And mensen hun some opinie. psychologists were trying to explain it differently. Maar sommige mensen proberen het anders uit te leggen. Some say it means you are going to have a new life. It is something good is going to happen for you. But those things are lies of Satan. Sommigen zeggen dat het iets goed is dat tot u gaat gebeuren,
gebeuren, maar dat zijn leugens van Satan. Sex in dream is a spiritual thing. Seks in droom is een geestelijke slecht iets. The person you are having sex with in your dream is most likely a demonic entity. De persoon waar u seks hebt in een droom is eigenlijk een demonische identiteit. They are most likely Ze demons. zijn demonen. These demonic beings Deze demonische can come with the face of someone you like. kunnen komen met een aangezicht van iemand waar u van houdt. They can come as the opposite sex. Zij kunnen komen als een opposiet seks. They can come as same sex. Ze kunnen het dezelfde seks noemen. Or they can come as a faceless being. Of ze kunnen komen als een nutteloos iets. I made a further research Ik heb nog verder onderzoek gedaan. and I found out En ik heb uitgevonden that some people call it incubus. dat sommige mensen het incubus noemen. Incubus is a male demon of sex Het is een hoofddemon van seks. and is looking for the body of women to defile. En hij gaat naar de vrouwenlichaam kijken om te verslaan. Because the body is a temple of God Want het lichaam is de tempel van God. and the will of Satan is always to defy the body. En de wil van Satan is altijd het lichaam van God te trotseren. If you see in the book of Revelation, when the Antichrist comes, he's going to defy the temple of God. Als u kijkt naar de openbaringen, dan zullen zij de antichristen de tempel van God It trotseren. has always been the plan of Satan to defile the temple of God. Het is altijd het plan van Satan geweest om de Gods tempel te trotseren. And he's doing it in the temple of God in human body. En hij doet het in een tempel in lichaams van mens. This male demon is called incubus. Deze hoofddemon is genoemd incubus. And the female of the demons are called succubus. En de vrouwelijke demonen worden genoemd succubus. So these demons are dangerous entities. Deze demonen zijn gevaarlijke identiteiten. I want to tell you a little bit about these things you encounter in your sleep. Ik wil u een beetje verder vertellen over wat u in uw dromen kan zien. Demons are sex perverts. Demonen zijn seksperverten. They love sex De Heer zegt. and they use it as an access to access your human destiny. En ze gebruiken het om toegang te hebben tot de menselijke bestemming. So Paul the apostle said we have treasures in earthen vessels. Dus Paul zegt hier dat wij verschillende dingen hebben. We are created to fulfill destinies for God. Wij zijn groter om Gods bestemming te hebben. But these demons are on assignment to destroy your destiny. Maar deze demonen zijn er om uw bestemming te vernietigen. It then becomes necessary Daarom wordt het that you will nodig understand how these things work. dat u begrijpt hoe deze dingen werken. Praise the Lord. Loof de Heer. So, what do these demons do? Wat zullen deze demonen doen? They deposit parts of themselves in you spiritually by sleeping with you. Zij zullen bezitting nemen over u door te slapen met u in uw droom. And they take your God-given treasure back in exchange for what they deposit. En ze zullen de schat die God aan u gegeven heeft terugnemen. So whenever you have sex in your dream, Dus wanneer u seks hebt in uw droom, something is taken from you. dan is er iets van u weggenomen. It can be a job. Het kan uw werk zijn. It can be a marriage. Het kan uw maat zijn. It can be a blessing. Het kan een zegening zijn. They take something from you. Ze nemen iets van u. They don't just sleep with you. Ze gaan niet gewoon met u slapen. The sex organ is the most easiest way of reaching your destiny. De seksorder is de gemakkelijkste weg om uw bestemming te bereiken. And because they have that understanding, they try to get into your destiny. En omdat zij dat begrijpen, gaan zij proberen om in uw bestemming te I geraken. prophesy today Ik profeteer that vandaag after this program, dat na deze programma, and you do what God says you should en do, als u doet wat God zegt dat u you moet will doen, never see them again in Jesus' zal name. u dat nooit meer zien in Jezus' I naam. say you will never see them again in U zal Jesus' ze name. nooit meer zien in Jezus' naam. Amen. Amen. Praise the Lord. Loof de Heer. Now, at last I said that they deposit something in you and take treasures from you. Ze bezitten iets in u en ze nemen de schat van u. Another thing about this demon Een ander ding over deze is demonen. that they love to steal. Zij houden ervan om te They stelen. love to kill. Zij houden ervan om te doden. And they are cowards. En ze zijn They lafaarden. can't come in the physical. Ze kunnen niet in de fysieke So they komen. come at your weak point. Dus ze komen op uw zwakste When you punt. are asleep, Wanneer u slaapt. you are weak. U bent zwak. So they are Dus cowards. zij zijn
aanvaardt. I want to tell you today Ik wil u vertellen vandaag. that if you do what Holy Ghost tells you to do today, Als u doet wat de Heilige Geest u vertelt you om te will doen vandaag, never experience them again in the name of zal u ze Jesus. nooit meer ervaren in de naam van Jezus. I wish you can share this and find somebody to listen to this message. Ik hou ervan dat u dit deelt en iemand te zoeken om dit boodschap te laten luisteren. Can I tell you something about these demons? Kan ik iets vertellen over deze demonen? They make false claims. Zij maken valse plaatsen. And they make false claims and use the claims to enforce themselves on you. Zij claimen valse dingen en zij zetten zichzelf op u. They claim to be your spiritual husband. Zij claimen dat ze uw geestelijke man But zijn. can I tell you today, they are not your spiritual Maar husband. kan ik u vertellen vandaag, ze zijn niet uw geestelijke man. Because they were never married to you. Want ze zijn nooit getrouwd tot u. Ask them to produce their certificate of marriage. It does not exist. Als je vraagt voor hun certificaat van huwelijk, ze kunnen het niet geven, want het bestaat They niet. claim to be spiritual wives. Ze claimen om geestelijke vrouwen te zijn. It is a lie. Het is een leugen. They are nothing but liars. Ze zijn niets anders dan leugen. These demons are nothing but liars and thieves Ze zijn leugenaars en dieven. who are out to destroy your destiny. Die weten hoe ze uw lotsbestemming moeten And that vernietigen. is why you need to stand and En fight. dat is waarom u moet staan en vechten. That is why today you need to stand and fight for your Dat destiny. is waarom u vandaag moet staan en vechten voor uw That is why bestemming. you need to stand and fight for your life. Dat is waarom u moet staan en vechten voor uw leven. These demons Deze demonen, that come to sleep with you in the night, die komen slapen met u in de nacht. they are legalists. Ze zijn legalisten. They are legalistic in everything they do. Ze zijn legalist in alles wat zij doen. So they go into your destiny. They go into your generations. Meer dat ze in uw bestemming gaan, nog meer dat ze in uw generaties And they gaan. look for weak points. En zij gaan naar punten kijken. And they take it as a legal ground. En ze nemen het als een wettelijke grond. And they take advantage of you. En ze nemen een voordeel van. So they look at your generations. Dus ze kijken naar uw generaties. They look at covenants. Ze kijken naar verbonden. They look at blood covenants. Ze kijken naar het bloedverbonden. They see where they have access and they come in. Zij zien waar ze toegang hebben en zij komen erin. And they make a claim to your life. En ze claimen uw leven. Can I tell somebody watching this program today? Kan ik iemand vertellen die dit programma bekijkt You vandaag? too will tell them that your body is the temple of the Holy Ghost. U moet zeggen dat u de lichaam het tempel van de Heilige Geest is. They are nothing but trespassers. Zij zijn niets dan alleen maar overtreders. They just trespass. Zij overtreden. Your body does not belong to them. Uw lichaam behoort niet tot hen. They can kill you. Zij kunnen u doden. One of the things these demons do, Een van de dingen die deze demonen they doen. can kill your natural husband. Ze kunnen uw natuurlijke man doden. They can stop you from getting married. Ze kunnen u stoppen om getrouwd te geraken. They can prevent you from prospering in life. Ze kunnen u stoppen om te voorspoedigen in leven. Because the Bible says that Satan has come to kill, to steal, and to destroy. Want de Bijbel zegt, Satan is gekomen om te doden, te vernietigen en te stelen. So don't enjoy sex with them because they are criminals. Dus geniet er niet van om seks met hem te hebben, want zij zijn criminelen. Now, can I reveal a secret to you? Kan ik u een geheim openbaren? Yes, let me reveal a secret to you. Laat mij uw geheim openbaren. Do you know that in sleeping with, especially women, in the night, they can impregnate a woman, and the woman will think that she's been impregnated by the husband. Ze kunnen zwanger worden en ze denken dan dat dat van de man is. And the strange child comes into the family. En een vreemd kind komt tot de familie. Those children are demonic entities. They can never be born again. Deze kinderen zijn demonische identiteiten. Zij kunnen niet opnieuw geboren worden. They are sons of perdition. Zij zijn van They deelnemers. carry the seed of Satan. Zij hebben een zaadje van Satan. And that is why you see certain of them, they are so different from everybody. They are children of Satan. En daarom ziet u deze mensen als kinderen van Satan, want zij zijn kinderen van Satan. Today I'm exposing these things for you to be angry at them. Deze dingen laat ik u toezien vandaag, zodat je boos kan worden op hen. So that when we will pray, Dus wanneer wij dan bidden, you will pray with anger. dan gaat u bidden met And you will boosheid. have a breakthrough. En u zal een doorbraak I hebben. prophesy to somebody Ik profeteer tot iemand that God is going to fight for you. dat God voor u zal I vechten. said today, Ik zeg God is vandaag. going to fight for somebody. God zal voor iemand vechten. I serve a God who is powerful. I serve a God who is mighty. Yo, yo, yo. This God is a good God. Halleluja.
I will call him a miracle. Miracle Baba. I serve a God who is powerful. I serve a God who is mighty. Yo, yo. This God is a good God. Hallelujah. Hey. I will call him a miracle, miracle Baba. Hey. Yo, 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 yo. yo, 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 yo. we call him a miracle, miracle Baba. Can I assure somebody today that this is a night of warfare? Kan ik iemand verzekeren vandaag dat dit een nacht van oorlog That is? this night God has given me an instruction that somebody should be set free today. Dat iemand zal vrijgezet worden, dat is de instructie van God. Oh, the power of the Holy Ghost is hot here today. De kracht van de Heilige Geest is heet hier vandaag. And my God is a man of war. En mijn God is een man van strijd. Now, let us see. What gives them access to your life? Wat geeft hen toegang tot leven? What is it that allows these demons to come into your life? Wat is het dat deze demonen in uw leven komen? Number one, Nummer 1. generational covenants and other covenants. Generatiecovenant verbonden en onderverbonden. When a child is born and you dedicate a child to an idol or a marine spirit or to the water spirits, they have a claim to the life of that child. Als u een kind hebt dat geboren is en zij gaan trouwen met slechte geesten, dan hebben zij een bezit over dat So kind. when that child begins to grow up, they come to sleep with that child. They claim they are married to that child because of that covenant. But they are liars. Door dat verbond gaan zij met dat kind slapen en zij zullen dat kind claimen, maar dat zijn leugens. Oh, my friend said that Satan is a bastard. Mijn vriend zei dat Satan een bastaard is. He's a bastard. Hij is een bastaard. Praise the Lord. Loof de Heer. Or when you sacrifice things to idols, Of wanneer u iets offert tot idolen, it idolaters, empowers them to rule over a life of a child. zij zullen regeren over het leven van een kind. Like in some families, In families, when a child is born, wanneer een kind is geboren, they sacrifice some chicken or some cow or some goats and they pour the blood on an idol. From that day, they give the child over to that idol. zij gaan een kip of een geit slachten en vanaf dat kind gaan zij dat kind een afgod geven. Some people get initiated to demonic society, claiming they are looking for protection. Sommige mensen gaan in socialiteit voor bescherming te krijgen. Or you have a blood covenant with somebody. Of u hebt een bloedverband met iemand. I want to tell you that these things can give demonic forces access to come and sleep with you in your Ik dream. wil u vertellen dat deze slechte demonische toegang zal geven en ze kunnen slapen in uw dromen. Number two, Nummer 2. another thing that can give them access to your life Een ander ding dat ze toegang kunnen hebben in uw leven is watching pornographic films or pictures. is pornografische films of afbeeldingen zien. Whenever you watch a pornographic film or picture, Wanneer u een pornografische film of afbeelding ziet, you invite the spirit of lust, incubus and succubus. You give them access to come to your u life. geeft toegang tot lust in uw leven. And you bring them into your life. En je brengt ze in uw leven. So you must stop watching these things and close the doors to them in your Dus u life. moet stoppen deze dingen te bekijken en de deur te sluiten in uw leven. Number three, Nummer 3. these demons can be sent to you. Deze demonen kunnen gezonden worden They tot can be u. projected through witchcraft Ze kunnen geprojecteerd worden door hekserij. to distort your destiny Om uw bestemming te stoppen. and to steal from you. En om te stelen van u. Praise the Lord. Loof de In Heer. fact, in the spirit, I'm already seeing something that's going to happen Ik heb soon. in de geest al gezien iets dat zal gebeuren. Please, I want to pray. I want to ask you, I beg you, if you are watching this program now, please clear your room. If there are sharp objects, take them away. Please. Ik smeek u om, als u in uw kamer scherpe punten hebt, doe ze weg, Because alsjeblieft. to some people, there's going to be a struggle today. Want voor sommige mensen zal het een worsteling Because zijn when I vandaag. begin to give the commands in the name of Jesus, some of when- you will begin to tear everything in your house. Wanneer ik het bevel begin te geven, zal u alles verscheuren in uw huis. I send angels to your homes now Ik zend hengelen naar uw huis vandaag. to restrain destructions Om die instructies te hebben. and restrain you in the name of Jesus. En u opnieuw op de goede weg te zetten. in de naam Every van demon
demons that must leave today, they will just leave quietly in the name of Jesus. Elke demon die moet weggaan vandaag en ze zullen gewoon gaan in de naam So van I go Jezus. back to number 3. Ik ga terug naar nummer 3. Witches can project themselves to come and sleep with you in the night. Heksen kunnen zichzelf projecteren en komen om te slapen met u in de nacht. Witches can send demons to come and sleep with you in the Ze night. kunnen demonen zenden en met u slapen in The de whole nacht. purpose is to steal your destiny. Het hele doel is om uw bestemming te The whole stelen. purpose is to steal your Het promotions. hele doel is uw promotie te The whole stelen. purpose is to steal things from Ze you. zullen dingen stelen van u. Today, Vandaag. every plan to steal the money, God's agenda from you, will fail in Jesus' name. Elke plan om iets van Gods agenda te stelen van u zal niet doorgaan in Jezus' Number naam. 4, Nummer 4. sleeping with a prostitute. Slapen met een prostituee. When you sleep with a prostitute, Wanneer u slaapt met een prostituee, you invite the marine spirits into your life. dan nodigt u die slechte geest uit in uw You leven. open the door for these spirits to come into your U life. opent de deur voor deze geest in uw leven. And then these spirits can also pass over to your children. En deze geest kan ook komen op uw kinderen. Suddenly you find your children having problem of lust. Ineens vindt u uit dat uw kinderen problemen hebben met lust. The whole essence is to destroy your life. De hele essentie is om uw leven te vernietigen. So another thing is masturbation, Een ander ding is masturbatie, adultery, afgoderij, fornication. ontucht. This opens the gates of demons to come into for the demons to come into your life. Dit opent de deuren om in uw leven te komen van de demonen. Praise the Lord. Loof de Heer. I'm still coming. I have a lot to cover for you before I pray for you. Ik heb nog heel veel voor. Ik ga bidden voor u. I'm going to teach you how to stop them today. Ik ga u leren hoe je ze kunt stoppen vandaag. Another way of inviting them in is to fantasize about an open sex. Een ander ding om ze toegang te laten komen is om in te beelden dat u seks hebt. And you talking about sex in your life, talking about it, fantasizing about it, making jokes with it, opens the door. Praat u over seks, bent u aan het fantaseren over seks, dat opent deuren. And if you're enjoying it, you will never be able to drive them away. En als u ervan geniet, dan bent u nooit in staat om ze weg te So you drijven. must learn to hate them. Dus u moet leren om hen te I haten. say you must learn to hate them. Ik zei, je moet leren om ze te In the haten. name of Jesus. In de naam van Jezus. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. Praise the Lord. Ik loof de Heer. Another way of having these spirits to come and have sex with you Een andere manier dat deze geesten op u komen en seks hebben met u, is when you consult spiritualists. wanneer u spiritualisten When you consulteert. consult them, Wanneer u ze you consulteert, open the gates of your life. opent u de poort van uw leven. If you do palm reading, Als u palmreading doet, if you consult the dead, als u ze consulteert, if you use spiritual cards als u and spirituele games, kaarten the gebruikt, tarot games and that, die kaarten, and if you do voodoo, if you go visit voodoo doctors, als u voodoo-dokters bezoekt, each time you visit them, elke keer als u ze or you bezoekt, do any of those things, dan zijn deze dingen daar. you open the doors of your life to the devil. U opent de deur van uw leven tot de And duivel. we know one thing, En we weten één ding. that demons love to kill. Demonen houden They ervan om love te to doden. steal. Ze houden ervan om te They love to stelen. destroy. Om te vernietigen. That is their nature. Dat is hun natuur. Demons never do anything good. Demonen doen nooit iets goed. Whatever they do for you, Wat ze ook doen voor u, they take more than what they do for you. zij nemen nog meer van u. Can I say something? Kan ik iets zeggen? Demons have no authority over you on earth. Demonen hebben geen autoriteit op u op aarde. In Luke 10 verse 17. In Lucas 10 vers 17. Luke 10 verse 19, sorry. Lucas 10 19. Luke 10 19. Lucas 10 19. The Bible makes it clear De Bijbel zegt het that we duidelijk. have power to step upon serpents and scorpions. Dat wij de kracht hebben om over de slangen te strappen. Says, behold, I give unto you power Ik geef over u de kracht. to tread upon serpents and scorpions, Om op de slangen en de schorpioenen te and over trappen. all the powers of the enemy, En over alle krachten van de vijand. and nothing shall by any means hurt En you. niets zal u pijn kunnen doen. Brothers and sisters, Broeders en zusters. today I want to wake you up to the power in you. Vandaag wil ik u de kracht opwekken in u. After today, Na vandaag.
You will never see those Egyptians again in Jesus' name. U zal nooit deze Egyptenaren zien in Jezus' naam. Now let us go to the meat of the matter, to the main thing now. Gaan we naar het hoofdding. How do I stop having sex in the dream? Hoe gaan wij stoppen met de seks in de droom? How do I stop these demons from coming to sleep with me? Hoe ga ik stoppen om deze demonen te stoppen om te slapen met mij? Anybody watching this program now, please. Iedereen die dit programma bekijkt, I alsjeblieft. ask you to make notes now. Ik vraag u om te noteren nu. Or to record this part now. Of om dit deel op te nemen. Because God is about to reveal a secret now. Want God zal een geheim openbaren nu. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. Let somebody shout hallelujah. Laat iemand halleluja. I said, let somebody shout hallelujah. Laat iemand halleluja. Do me a favor. Doe mij een gunst. Do yourself a favor. Doe uzelf een gunst. Share this and invite your friends. Nodig dit uit deel dit en nodig uw vrienden uit. How do I stop these demons from sleeping with me in the Hoe dream? stop ik deze demonen om nog eens met mij te slapen? Number 1. Nummer 1. As I speak, the power of God is hitting people, is touching people now. Als ik spreek, zal de macht van God de mensen aanraken nu. I already feel it. Ik voel het al. Number 1. Nummer 1. Repent U moet berouw tonen. for giving these demons access. Voor deze demonen toegang te geven. Whenever we repent, Wat je ook berouwt, God comes in. God zal erin komen. Praise the Lord. Geloof de Heer. Repent for giving them access directly or indirectly. Berouw om ze toegang te geven, direct of niet direct. Accept Jesus into your life if you have not accepted Jesus. U moet Jezus in uw leven accepteren als u dat nog niet gedaan hebt. And claim the blood of Jesus. En u moet het bloed van Jezus claimen. Only the blood can permanently stop them. Alleen het bloed kan ze permanent stoppen. I remember once when I was a young man, when I gave my life to Jesus, Toen ik mijn leven aan Jezus gaf, toen ik jong was, I was lying on my bed lag ik op mijn bed. and my eyes opened Mijn ogen waren and open I saw some girls en ik zag meisjes. led by a particular woman I could recognize. Er was iemand die ik kon They herkennen. were all wearing pants, Zij droegen allemaal broeken, no bra, maar geen and there were BH. plenty of them. En er waren er veel. And they flew into my room. En zij gingen in mijn kamer. And when I saw them, En wanneer ik ze zag, I asked, what are you doing here? ik vroeg, wat doet u hier? They said they have come to take my blood. Ze zeiden dat ze mijn bloed kwamen nemen. And the Holy Ghost spoke through me. De Heilige Geest heeft tot mij He said, gesproken. you cannot touch my Hij blood zei, u kan mijn bloed niet aanraken. because my blood will kill you. Want mijn bloed zal u doden. I said, you can't touch my U blood kan mijn bloed niet aanraken, zei ik. because I have the blood of Jesus. Want ik heb het bloed van Jezus. They just turned back and they left. Zij gingen terug en zij gingen weg. I pray that God will give somebody watching today boldness. Ik bid dat iemand die kijkt vandaag de God moedigheid zal geven. When that principality comes to sleep with you, you can tell him, hey, you can tell him my body is the temple of the Holy Ghost. Wanneer deze dingen komen, dan kan u vertellen, mijn lichaam You is de can tempel van tell de Heilige her, Geest. my body is the temple of the Holy U Ghost. kan haar vertellen dat mijn lichaam de tempel van de Heilige Geest is. So you must be conscious. Dus u moet bewust zijn. Revelation 12:11. Openbaringen 12:11. He says they overcame him with the blood of the Ze Lamb. zijn ze overkomen met het bloed van de lam. Philippians 2:10-11. Filippenzen 2 vers 11. He says, at the mention of the name of Jesus, every knee should bow. Bij de benoeming van de naam van Jezus zal elke knie buigen. Number 2. Nummer 2. I said number 1 is to repent and give your life to Jesus if you're not born En again. geef uw leven aan Jezus als u nog niet teruggeboren I will bent. come to that later. Wij gaan terugkomen later. op Number dat. 2. Nummer 2. Thank you, Jesus. Dank u Jezus. Yes, Lord. Thank you, Lord. As I wanted to go to number 2, I heard the Lord speak clearly. He said, why do you need to go to number 2 when somebody watching you is not going to benefit from number 2? He's not going to benefit from it. Waarom gaat u naar nummer 2, zei de Heilige Geest, als iemand er geen voordelen van zal The first krijgen? thing I want to do for you today Eerste ding dat ik voor u wil doen vandaag, is for you to give your life to is Jesus. dat u uw leven aan Jezus That is geeft. the rule number 1. Dat is de regel nummer 1. If you're watching this program, Als u dit programma bekijkt, you've not given your life to u Jesus, hebt uw leven niet aan Jezus the gegeven, rest things may not work for you. dan zal de rest niet werken voor u. When I command the demons to leave, they leave, but when you go home, they will come back to you. Wanneer ik beveel om de
demonen u te verlaten. Wanneer u thuis komt, ze zullen But terugkomen tot today, u. I want to command them to go forever. Maar vandaag wil ik ze bevelen om voor altijd te gaan. So I want to ask you today, Dus ik wil u vragen vandaag, are you watching this program now? bekijkt u dit programma nu? You've not accepted Jesus U hebt Christ? Jezus niet ontvangen. Who is this Jesus? Wie is deze He's Jezus? the Son of God. Hij is de Zoon van God. He's the one the Old Testament talked about. Hij is degene waarover in het Oude Testament He's the gesproken one wordt. Abraham saw Hij is degene die Abraham zag and was given a promise that the Son of God is going to come through him. en dat hij de belofte heeft gegeven dat de Zoon van God door hem ging He komen. was the one that Jacob prophesied about when he was blessing his Het is sons. degene waar Jacob over gesproken is, die zijn zonen zal He zegenen. says, till Shiloh comes, Hij zei dat hij ging komen, him who it's been prepared for. die er voorbereid voor is. It is him the Old Testament was talking about. Het is hij waarover het Oude Testament gesproken wordt. It is him that everything about Israel was a shadow of. Het is hij dat alles over Israël was erover. It is him that the prophet said he was going to come, he was going to be born of a virgin. Het is hij die degene als hij zou komen, dat hij ging geboren worden als een evangelist. And he was born of a virgin. En hij was geboren The daarmee. prophet said he was going to be born in Bethlehem. De profeet die zal geboren worden in Bethlehem. He was born in En hij Bethlehem. was geboren in The Bethlehem. prophet said he was going to operate his ministry in the area of Galilee and around, and he was there. De profeet zei dat hij in Galilei zal geweest zijn en hij was daar. The prophet told us he was going to be killed and how he was going to die, and he fulfilled all of them. De profeet zei hoe hij gedood ging worden en hoe hij ging sterven en dat alles gebeurde. The prophet said he was going to ascend to heaven, and he did. De profeet zei dat hij naar de hemel zou gezonden worden en hij deed The dat. prophet said that he's going to come again, and he's going to come En again. de profeet zei dat hij opnieuw zou terugkomen en hij kwam terug. The prophet tells me that at the mention of his name, every knee shall bow. The prophet tells me that the government is on his shoulder. Just that part. The government is on his shoulder. De regering is op zijn schouder. Hallelujah. Halleluja. This Jesus Deze is Jezus the Son of God. is de Zoon van God. Everything proves that Jesus is the Son of God. Alles bewijst dat hij de Zoon van God is. Only him can deliver you. Alleen hij kan u bevrijden. The Bible tells me De Bijbel that when vertelt this mij Jesus, Dat wanneer deze wanneer this Jesus was on earth, op aarde was. that demons ran away when they saw him. Demonen renden weg wanneer hij hen Demons were zagen. screaming when they saw him. Demonen waren aan het huilen roepen wanneer ze hen zagen. Even demons called him the Son of God. Zelfs demonen hebben hem de Zoon van He God said, genoemd. have you come to punish us before our Hij time? zei, bent u gekomen om ons te I straffen? want to introduce you to this Jesus so that he will punish those demons that come to sleep with you. Ik wil jullie introduceren tot deze Jezus om degene te straffen. They will die met never u come to slapen. sleep with you again in Jesus' name. Zij zullen nooit meer komen om met u te slapen in Jezus' naam. Can I lead you to Jesus? Kan ik u leiden tot Jezus? Can I lead you to him? Kan ik u leiden tot hem? Can I lead you to this Kan ik u Jesus? leiden tot deze Jezus? Now I want you to repeat after me. Nu, ik wil dat u herhaalt na mij. Say Jesus. Zeg Jezus. Say Jesus. Zeg Jezus. Today Vandaag. I accept you into my life. Ik aanvaard u in mijn leven. I know I have sinned by rejecting you. Ik weet dat ik gezondigd heb door u af te wijzen. Forgive me my sins. Vergeef mij mijn zonde. Write my name in the book of life. Schrijf mijn naam in het boek des levens. Thank you for accepting my life. Dank u om mijn leven te aanvaarden. Please, Jesus, Alsjeblieft, Jezus. I don't want anybody to come and sleep with me again in the Ik wil night. dat niemand nog komt en met mij slapen in de nacht. I don't want anybody to take my destiny away from me. Ik wil dat niemand nog komt om mijn bestemming te I have nemen. accepted you today. Ik heb u vandaag aanvaard. My life is now in your hand. Mijn leven is nu in uw handen. Thank you for accepting me. Dank u om mij te aanvaarden. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam hebben wij gebeden. Amen. Amen. Now you have said this prayer. Nu hebt u dit gebed gezegd. You can now join me to number 2. U Let's kan go. mij nu vergezellen tot nummer 2. Hallelujah. Let's go. Let's go. Laten we gaan. Let's go to number 2. Laten we naar nummer 2 gaan. Praise God. Loof God. It's good to be sensitive to the Holy Spirit. Het is goed dat we gevoelig zijn tot de Heilige Geest. Now number 2. Nummer 2.
You must be conscious of who you are. U moet bewust zijn van wie u bent. You must be conscious of who you are. U moet bewust zijn van wie u bent. Number 1, Nummer 1. for you to stop demons from sleeping with you, you must know you're a child of God. Voor u om te weten hoe u de demonen moeten stoppen met u te slapen, dan moet ik You niet van must God zijn. know that your body belongs to Jesus. U moet weten dat uw lichaam tot Jezus behoort. It's like a woman who is married. Het is als een vrouw die getrouwd is. Somebody wants to come and sleep with you. Iemand wil komen en slapen met u. You tell them I'm a married woman. U moet vertellen dat u een getrouwde vrouw bent. If my husband catches, he's gonna kill you. Als mijn man u zal vangen, hij zal u doden. When you remember you are married to Jesus, Wanneer u herinnert dat u getrouwd bent tot Jezus, then let that demon come and sleep with you and see what happens to him. dan laat die demon slapen met u en zie wat er gebeurt met u. But you must remind them you are married to Jesus. Maar u moet hen herinneren dat u getrouwd bent met Jezus. You break your covenant with the old. U moet het verbond breken met het oude. And remember your word is power. Ik herinner u, uw woord is kracht. You must remember you shall decree a thing and it shall come to pass. U moet herinneren dat als u akkoord gaat met iets, dat het tot stand zal You komen. must remember you're a flame of fire. U moet herinneren dat u een vlam van vuur bent. I always used to do this sometimes for sleep. Most times really. Soms doe ik dit als ik ga slapen. That when I want to sleep, Wanneer ik wil slapen, I prophesy to myself. profeteer ik tot mezelf. I say that I'm a flame of fire. En zeg ik dat ik een vlam van vuur The ben. Bible says he maketh his ministers flame of fire. De Bijbel zegt dat hij zijn bedienaars een vlam van vuur So maakt. as I go to sleep, I sleep as a fire. Dus wanneer ik ga slapen, ik slaap als If een you come to vuur. touch me in the night, you die. Als u komt om mij aan te raken in de nacht, zal ik Because that sterven. fire is a consuming fire. Want die vuur is een allesomwetend vuur. It's not an ordinary fire. Het is geen ordinaire vuur. Matthew 18:18. Matthäus 18, He says, 19. whatever you bind on earth is bound in heaven. Wat u vastbindt op aarde is vastgebonden in So de you have hemel. power to say to those spirits, Dus u hebt kracht om te zeggen tot deze I am geesten. going to sleep this night. Ik ga slapen deze nacht. I put a boundary around me. Ik ga een grens leggen If tegen you mij. come around me, may you be consumed by fire. Als u rond mij komt, dan zal u geconsumeerd worden door vuur. And they will not come. En ze zullen niet komen. See, the demons, they are wise. They know what will happen to them. De demonen zijn wijs. Zij weten wat er zal gebeuren tot hen. They know what will happen if they come. Maar ze weten wat er gebeurt wanneer ze komen. I serve a God who is powerful. Halleluja. I serve a God who is mighty. Yo, yo, yo. This God is a good God. Hallelujah. And we call him a miracle. Miracle Baba. I serve a God who is powerful. I serve a God who is mighty. Yo, yo, yo. This God is a good God. Hallelujah. And we call him a miracle. Miracle Baba. Hallelujah. Let somebody shout hallelujah. Laat iemand halleluja roepen. Praise the Lord. Loof de Heer. You are the mighty man in battle. Man in battle. Jehovah Nissi. You are the mighty man in battle. El Shaddai, you are the mighty man in battle. Glory to your name. I told you how to stop them. Number 1, you repent Ik heb u verteld hoe ze te stoppen. In nummer 1, u toont berouw. and remove yourself from covenants En u verwijdert uzelf van verbonden. and give your life to En Jesus. geef uw leven aan Number Jezus. 2, Nummer 2. you bring in the consciousness of who you U are brengt het bewustzijn tot u, tot wie u bent. and the God you serve, En de God die u dient. and you prophesy it. En u profeteert het. And that brings me to prophetic prayer. En dat brengt mij tot profetische gebeden. That number 3 Dat nummer 3. is that you must be able to prophesy to your U moet situations. in staat zijn om te profeteren tot uw situatie. That you put an embargo on those spirits. Dat u iets zet op deze geesten. You terminate their tenancy U gaat
ding bepalen. You tell them that they no longer have tenancy in your life. Je vertelt hen dat ze geen toegang meer hebben in uw leven. And you openly declare they are not your husband, they are not your wife. En je zegt duidelijk tot hen dat u niet hun man bent of hun vrouw. You know, sometimes we invite them. Soms nodigen wij ze uit. Oh, I have a problem of a spirit husband. Nu, ik heb- Who told you he's your husband? Ik heb een probleem met de geestelijke man. Wie Oh, heeft verteld I dat hij have een a man problem is? of a spirit wife. Ik heb een probleem met de geestelijke vrouw. Who told you she's your wife? Wie heeft u verteld dat zij uw vrouw is? As you speak, so you get. Als u het spreekt, zo gaat u het krijgen. So when you terminate their tenancy Dus wanneer u hem bepaalt and you tell them they are not your spirit husband, en je vertelt hen dat ze uw geestelijke they man are niet not your zijn. spirit Ze wife, zijn uw geestelijke vrouw niet. and that you're married to Jesus and Jesus En u alone, bent getrouwd met Jezus en met Jezus alleen. I promise you they turn back, they go to where they belong. Ik beloof u, zij zullen terugkeren en teruggaan tot wat zij Halleluja. behoren. Halleluja. Number 4, Nummer 4. we have one more to finish and we pray. Wij hebben nog 1 om te beëindigen en dan bidden wij. Praise the Lord. Loof de Heer. Please, I want you to take the prayer serious. If you have never prayed before, today is a day you need to pray. Ik wil dat u de gebeden serieus neemt. Als u nog nooit hebt gebeden vandaag, is het de dag om te bidden. And as you're watching, if God calls your name, if God gives me a word, I will call you. I'm sorry, don't feel embarrassed. Als God u mijn naam geeft, dan zal ik uw naam noemen in uw situatie. Voel u niet beschaamd. But if you don't want me to call your name, please just ask God to take your name off my mind. En als u niet wilt dat Of my God uw spirit. naam zal uitroepen, dan vraag aan God dat hij uw naam uit mijn gedachten zal nemen. If you see my phone, I am not looking at who and who is watching. So Als u kijkt naar mijn telefoon, I don't zie know niet, anybody's name. ik zie niet wie er kijkt, dus ik ken Praise the niemands Lord. naam. Loof de Heer. Hallelujah. Halleluja. Number 4, before Nummer we 4, finish. Voor wij beëindigen, Separate yourself by the help of the Holy Spirit. u moet uzelf scheiden door de hulp van de Heilige Geest. Separate yourself from those things I mentioned that could cause this to happen. U moet uzelf scheiden van de dingen die dingen kunnen veroorzaken. Number 1. Nummer 1. Keep away from friends that make you watch pornographic films. U moet wegblijven van vrienden die ervoor zorgen dat u pornografische films Stop watching kijkt. pornography. Stop te kijken naar pornografie. There are certain people you must remove from your life. Er zijn bepaalde mensen die u moet verwijderen in uw leven. I go on saying this, people think I am wicked. Ik ga verder, door verder te zeggen tegen mensen dat u In zwak fact, bent. there are even brothers you don't need to communicate with because their communication with you will always bring your downfall. Als u communiceert met Sisters, mensen, friends, zusters en vrienden, als u Relations. mee communiceert, that anybody you know is going to take you away from your destiny. Discommunicating the person is not a sin. iedereen die u zal wegnemen bij van uw lotsbestemming, verwijder ze. Het is Somebody geen asked zonde. a question on Facebook, can I forgive somebody and don't give the person access? Yes, of course. You can forgive somebody, but don't give the person access to your life. Because when they come into your life, they will destroy your life. U kan iemand vergeven, maar geen toegang geven tot uw leven. Want als zij in uw leven komen, dan kunnen zij uw leven vernietigen. So if you're a woman or a man, you commit adultery, stop committing adultery. Dus als u overspel pleegt als een vrouw of een man, stop daarmee. If you commit fornication, stop committing it. Als u ontucht pleegt, stop ermee. Ask God to help you, He will Vraag help aan you. God om met dat probleem te helpen. If you commit homosexuality or lesbianism, stop it. It will open doors for these Als u- demons to come in. Als u homoseksualiteit of lesbiciteit uitoefent, stop het. It is your choice Het is uw keuze to make. om te maken. Stop masturbation. Stop met masturbatie. These things open the doors for Deze you. dingen openen de deuren voor u. I'm telling you what God has said. Ik vertel u wat God heeft That gezegd. these are the things that open the doors for people to be oppressed in the night. Dat dit zijn de dingen om de deuren te openen voor mensen die bedrukt zijn in de You nacht. can't stop this except Jesus helps you. U kan dit niet stoppen tenzij Jezus u helpt. And then you must start bearing the fruit of the Spirit. En dan moet u de vruchten van de geest dragen. And go away from the fruits of work of the flesh. En ga weg van het vlees. Van het Finally. lichaam. Ten slotte. Finally. Ten slotte. Father, forgive me. I'm trying to put myself within a time limit. Please, Holy Ghost, I'm sorry. Take liberty and do what you want to do. I'm not Heilige stopping you, Geest, please. Neem vrijheid Thank en you. doe wat u moet doen. Thank you, Lord. I repent, Lord, for putting you through a time limit. Finally. Ten slotte. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Thank you.
Now, finally, Ten slotte, assign angels. we moeten engelen Now, teken this, geven. everybody must take note of what I'm about to say. Iedereen moet nood aannemen over Now, wat ik can ga I come a zeggen. bit close so that it will make sense? Kan ik een beetje dichterbij komen, zodat het goed gaat. Everybody, Iedereen must take note of this. moet dit noteren. Angels are ministering spirits Engelen zijn to bedienaarsgeesten minister for those that will appear as salvation. om te bedienen voor diegenen die zullen verschijnen voor redding. So what do? Dus wat doet u? Use them Gebruik ze in this warfare. in deze Did you hear me? strijd. Hoort u Use mij? them in this warfare. Gebruik ze in deze strijd. Use them in this warfare. Gebruik ze in deze strijd. How do you use them? Hoe gaat u ze gebruiken? Assign them, send them on errands. U moet ze toewijzen en Send them toehangen. to find any of these spirits that want to sleep with you. Zend ze naar deze geesten die met u willen slapen. Now, can I make sense again, please? Mag ik het nog eens zeggen? Am I talking to somebody here? Praat ik tot iemand? Send the angels to arrest any spirit that has tried to sleep with you. Zend de engelen naar elke geest dat wil slapen met u. And then when you find them, En dan wanneer u ze vindt, tell the angels to find them vertel de engelen om u te vinden. and punish them. En u moet ze straffen. Send fire against them. Zend vuur tegen hen. Praise God. Loof God. Send fire against them. Zend vuur tegen hen. And if you do that one, En als je 2, dat doet, 3 times, nummer 1, 2, 3 those keren. demons will never return again. Deze demonen zullen Now, nooit meer can I terugkeren. repeat it? Kan ik het herhalen? Angels are ministering spirits. Engelen zijn bedienaarsgeesten. They are men of war. Ze zijn mensen van de So what do you oorlog. do? Dus wat doet u? As a child of God, Als een kind van God, when you give angels instruction, they must obey. wanneer u engelen een instructie So what geeft, do you moet ze do? gehoorzamen. Dus wat doet u? Before you go to bed, Voor u naar bed you gaat, ask the angels to keep charge vraagt u de engelen om er aanwezig te zijn. and consume by fire any of those demons that want to come. En alles met vuur te verteren van de demonen die willen komen. Now, if they had ever succeeded in coming, Nu dat, wanneer ze succes hebben geweest in te you komen, can send the angels to find them dan moet u de engelen sturen om ze te vinden. and tell the angels to consume them by fire. En de engelen te vertellen dat ze de demonen moeten verteren door If you vuur. do that 3 times, Als je dat 3 keer doet, those demons will never come again. deze demonen zullen nooit meer terugkomen. I promise you. Ik beloof het u. If you fulfill the conditions I gave you, Als u de condities gaat doen die ik u give heb your life to gegeven, Jesus. geef uw leven aan Jezus. Repent of every covenant you U have. moet berouw tonen tot elk verbond dat u hebt. Disown every covenant you have with the devil Elke verbond dat u hebt met de duivel. and surrender fully to En u Jesus. moet uzelf volledig overgeven aan Jezus. I give you something that I tried once. Ik zal u iets geven dat ik heb geprobeerd. I started teaching, I say, if demons slap you in the night, Als demonen u slaan in de nacht. wake up in the morning, U moet opstaan in de ochtend. stand up, Sta op. raise your hand up, U moet uw hand and say in opheffen. the name of En Jesus, zeg in de naam van I Jezus. call that demon that slapped me in the night. Ik ga deze demon roepen die mij geslagen By heeft in de the nacht. power and the hand of the Holy Spirit, Bij de kracht in de hand van de Heilige I Geest. slap you back. Ik sla u terug. Pam! People tried it Mensen hebben het geprobeerd. and nothing attacked them again in the night. En niets heeft hen nog aangevallen in de nacht. The power of God is so strong. De kracht van God is zo sterk. The word of the mouth is so Het powerful. woord van de mond is zo krachtvol. It becomes so. Het wordt zo. Let somebody shout Laat hallelujah. iemand halleluja roepen. Am I teaching somebody something this night? Ben ik iemand iets aan het leren deze nacht? Refuse to be oppressed. U moet weigeren om Your onderdrukt te body worden. is the temple of the Holy Uw Ghost. lichaam is de tempel van de Heilige Geest. You are the wife of Jesus U Christ. bent de vrouw van Jezus Hey, Christus. you watching me. You watching me. U die mij bekijkt. You are the wife of Jesus U Christ. bent de vrouw van Jezus Christus. Anybody that touches you, charge them for treason. Iedereen die u aanraakt, u moet ze naar de gevangenis sturen. Look, if you don't enforce your rights, Als u uw rechten niet zegt,
demons will take advantage. Dan zullen demonen er voordeel van I halen. challenge somebody today. Ik ga iemand I uitdagen say, I vandaag. challenge you today. Ik daag u uit vandaag. Do what I have taught you. Doe wat ik u geleerd heb. And nobody will touch you again in your sleep. En niemand zal u nog aanraken in uw slaap. Except you enjoying it. Tenzij u ervan geniet. Except you like it. Tenzij u ervan houdt. And you enjoying it. En dat u ervan It's geniet. only then that the Holy Ghost won't do nothing for you. Het is alleen dan dat de Heilige Geest niets voor u zal doen. In Jesus' name. In Jezus' naam. Hallelujah. Hallelujah. We are going to pray now. Wij gaan bidden nu. Is somebody ready to pray with me? Is iemand klaar om mij I te say, bidden? is somebody ready to pray? Ik zei, is iemand klaar om te bidden? That is why you are called Jehovah. That is why you are called Jehovah. Lord, you said you will do what you promised to do, Jehovah. That is why you are called Jehovah. That is why you are called Jehovah. That is why you are called Jehovah. Lord, you said you will do what you promised to do, Jehovah. That is why you are called Jehovah. Unchangeable, Unchangeable God. reliable God. Reliable God. Only you can do what no man can do. Unchangeable, Unchangeable God. reliable God. Reliable God. Only you can do what no man can do. Unchangeable, Unchangeable God. reliable God. Reliable God. Only you can do what no man can do. Unchangeable, Unchangeable God. reliable God. Reliable God. Only you can do what no man can do. Mighty God, hallowed be your name. Faithful God, you are worthy to receive all of the praise. for you alone Are the song that I sing, the song that I sing. You are the lover of my soul. With you, there is no impossibility. With you, I can move the mountain. Whatever you say will surely come to pass. At the mention of your name, every knee must bow. Unchangeable, unchangeable God. reliable God. Reliable God. Only you can do what no man can do. Yeah. Unchangeable,
what no man can do. Praise the Lord. Loof de Heer. It's time to pray. Mommy, please, would you want to come and take a microphone? I want you to speak in tongues with me. It's deliverance time now, so please get ready. Please keep your room ready. Praise God. Please make sure you don't have sharp objects around your house. The power of God can hit you down. De kracht Some van of God you kan will u see angels. Sommigen van u zullen engelen zien. Some of you will see angels Sommigen van literally jullie in your zullen houses. zien. Letterlijk in uw I huis. said some of you will have angelic visitations in your house Iemand today. van jullie zal engelse bezoekingen hebben in I uw sense angels will visit somebody here today. Ik zeg dat er engelen zullen zijn vandaag. In your home as you're watching, In uw huis als u het beziet. angels will visit you in Jesus' Engelen name. zullen u bezoeken in Jezus' I hear naam. Holy Ghost tell me that Heeft de Heilige Geest mij dat verteld? there will be angelic visitations Dat er engelenbezoeken zullen zijn. today in Jesus' Vandaag, name. in Jezus' naam. Praise God. Loof God. Hallelujah. Halleluja. Amen. Amen. Are you ready for prayers? Bent u klaar voor gebeden? Praise God. Are you ready? Bent u klaar? Amen. Amen. Thank you, Jesus, Dank u Jezus. for answering our prayers. Om onze gebeden te Thank beantwoorden. you, Jesus, Dank u Jezus. for answering our Om prayers. onze gebeden te beantwoorden. Halleluja. Halleluja. Amen. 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 Repeat after me, please. Herhaal naar mij alsjeblieft. Say, Father, Zeg Vader, I reject ik weiger every known Every known. or unknown covenant elke geweten of niet geweten verbond that are speaking against me. dat tegen mij Speaking spreekt. against me. Let the covenant of the blood of Jesus Laat het Let the verbond van covenant de of the blood Heer of Jezus destroy them. hem vernietigen. I take it again. Ik neem het opnieuw. Say, Father, Zeg Vader, I reject ik weiger every known elk geweten or unknown covenant of niet geweten verbond that are speaking against dat me. spreekt tegen mij. Let the covenant Laat het verbond of the blood of van Jesus het bloed van Jezus destroy them. hen vernietigen. Now, begin to pray for yourself. Begin te bidden voor uzelf. Alabase rebo shira baba baraba sakalabash. Jekele baba baraba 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 sekele bashambragada. I reject every known or unknown covenants that are speaking against me. Let the covenant of the blood of Jesus destroy them. La baraba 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 sekele basolo bashileba morobo shilaba selege moreba selebo korikete rekere masonde mile barabande mosikeleba moreba sekele mosekeleba maraba korokote mokore baba baba yere baba rababa mere baba raba mere baba raba mere baba raba more baraba maraba baba raba sekeleba mele baba raba bregede mere bobregede malaba be sekeleba maraba borobo sekele mere baba robo sekele mere baba robo sekele morobo bore baba raba morobo bore baba ragede yere masalaba yere masalaba raba morobo kori maraba yekele masalama korokote yekele masolo bokori malaba mokore bakalaba seleba oke sakalaba raba baraba osekere baba baraba yekele masalaba korokote reba sekereba mokore baseleba korobo yekele baseleba yele baseleba yekele baseleba mokore bakaraba mokore bakaraba mokore bakaraba mokore baseleba mokore bakaraba mokore baseleba mokore bakaraba yekele basoroba mokore bakaraba mokore baseleba yekele basolobo mokore bakaraba mokore basalaba yekele basolobo mokore bakaraba yekele bakorokotereba yekele basorobo kore bakata. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam wij gebeden. I break in agreement with you Ik bid in akkoord gaan met u. every covenant Elk covenant in your life verbond in uw leven. that you have partaken Waarin u deelgenomen hebt. directly or indirectly. Direct of niet direct. Generational covenant. Generatieverbonden. I break them in the name of Jesus. Ik breek ze in de naam In the name van of Jezus. Jesus. I break them in the name of Jesus. Ik breek ze in de naam van Jezus. Go now. Ga In the nu. name of Jesus. Every demon enforcing this covenant, leave now in Elke Jesus. demonische Amen. krachten verlaat deze nacht. Yes.
There is somebody watching this program. I see you clearly. Er is iemand die dit programma bekijkt. Ik zie u duidelijk. God is not giving me your name, God geeft mij uw naam niet. but you're putting on a yellow top. Yellow. Maar u draagt iets geel In bovenaan. fact, God made sure you put on yellow today just to point you out. Eigenlijk heeft God gezegd dat u geel ging dragen om And u I uit think te your nemen. down is black. En It's beneden dark. is zwart. I don't know if it's black color, but it's a dark Het is color. een donkere kleur. Now, something happened a while ago. Er is iets gebeurd een tijdje You geleden. slept with somebody. U hebt met iemand geslapen. For the first time, that person was not a close person to you, but you slept with that person. Voor de eerste keer was deze persoon geen dichte persoon tot u, maar u sliep met deze persoon. And after that, En nadat you have been having visitations and somebody coming to sleep with you. had u bezoekingen en iemand die met u kwam slapen. In fact, you're a Christian, Eigenlijk bent u een christenen, but you opened that door. maar u hebt die deur geopend. And you've been fighting this battle. En u bent deze strijd aan het bevechten. Today, I agree with you. Vandaag ga ik akkoord met u. Aye. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. Father, plead the blood of Jesus. Met het bloed van Jezus smeek ik. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. I agree with you. Ik ga akkoord met And I u. command that demonic entity to go. En ik beveel deze demonische identiteit om te gaan. Never to return again. En nooit meer terug te komen. Because Want this person has repented. deze persoon heeft berouw In the getoond. name of Jesus. In de naam van Jezus. In the name of In Jesus. de naam van Jezus. Hallelujah. Halleluja. Amen. Amen. This person, please send me a message Alsjeblieft, stuur mij een boodschap. on deze my persoon. Facebook. Op mijn Facebook. And then I will tell you something En dan zal ik u iets that vertellen you need to do. dat u moet doen. Praise the Lord. Loof de Heer. Hallelujah. Halleluja. Praise God. Loof God. Prayer point number 2. Gebedspunt nummer 2. Say, I close. Zeg ik sluit. Say, I close Ik sluit. every door Elke deur in my life in mijn leven that has given Satan dat Satan heeft gegeven access to my life. toegang tot mijn leven. Every door Elke deur that Jesus closes dat Jezus gesloten is closed forever. is gesloten voor altijd. Jesus, Jezus, close those doors now. sluit deze deuren nu. Where Satan comes into my life. Waar Satan gekomen is in mijn leven. Sluit het. Door close. Deuren sluiten. Begin to pray. Begin te bidden. I command every closed door, every door to close. Every door of Satan to close. Every door of Satan over my life. I command them to close. Rikarabasoke makata. Jeke bakabakoto rebakarabasokoto. Rekerabasoko rebakarabasaka. Rekerabasorobokorima marabakasa. Rebosokorima rabakosoroba. Meribakasa rabakoroboseka. Morebakorobo sakarabakorobo. Merebokoribakorobosore. Bakaraba, Merebakorobo Sekerebakoroba, Merebakorobo Sikarabakaraba, Merebakorobo Korikaraba Sekete, Yelebasolobo Sikaraba, Yerebasorobo Korikata, Yerebakorobo Sirebakata, Yerebasorobo Korebakata, Yerebakorobo Kosereba, Melebasorobo Korikaraba Sereba, Yerebakorobo Koreba Karabandere Beregere, Yekele Bakorobo Koribare Makasakada. I command every door of Satan to be closed. In the name of Jesus. The name of Jesus. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam hebben wij gebeden. I command every door of Satan in your life. Ik beveel elke deur van Satan in uw leven. I take authority as a child of God. Ik neem autoriteit als een kind van I God. take authority as one God has called his true witness. Ik neem autoriteit als degene die God een getuigenis heeft genomen. I take authority in the name of Jesus. Ik neem autoriteit in de naam van And I Jezus. command, because you are watching this program today, Omdat u dit programma bekijkt nu. Jesus told me to run this program. Jezus heeft mij verteld om dit programma te And doen. because I have obeyed him, En omdat ik hem gehoorzaamd heb. let the power of God close every door Elke deur sluiten. in your life In uw leven. from where Satan Van Satan. comes in. Daarin gekomen is. Sluit het. In Jesus' name. In Jezus' naam. In Jesus' name. In Jezus' naam. In Jesus' name. In Jezus' naam. I serve a God who is powerful. Hallelujah. I serve a God who is
is mighty. This God is a good God. Hallelujah. Hey. How we call him a miracle. Miracle Baba. I serve a God who is powerful. Hallelujah. Hey. I serve a God who is mighty. This God is a good God. Hallelujah. Hey. And we call him a miracle. Miracle Baba. Wait. We are just starting. Wij starten juist. I promise you. Ik beloof u. Can I promise you in the name of Kan Jesus? ik u beloven in de naam van Jezus. If you remain in Jesus, Als je blijft in Jezus, nobody will visit you to sleep with you again in the night. zal niemand u nog bezoeken om met u te slapen in de nacht. In Jesus' name. In Jezus' naam. Now we want to do something very important. Nu gaan wij iets heel belangrijks doen. You're going to do a prophetic U act. gaat een profetische handeling doen. You're going to serve Satan letter of termination. U gaat de Satan dienen over bepaling. You're going to terminate his tenancy in your life. U gaat hem bepalen in uw leven. You're going to terminate his claim of right of ownership of your Je life. gaat zijn claim, je gaat hem claimen. Now I want you to do this. Ik wil dat u dit doet. Please obey me. What I'm doing is a prophetic act. Wat ik doe is een profetische Just stretch handeling. out your hands. U moet uw handen Say uitstrekken. in the name of Jesus. En zeg in de naam van Jezus. Today Vandaag. I serve Satan Ik dien Satan and his agents en zijn agenten a letter Letter of termination of termination of their claim of their claim of ownership of ownership or tenancy or tenancy over my life. over my life. Now this letter Now this letter be a witness be a witness in heaven in heaven that no demon that no demon has ever a right have ever a right to come and defile my body come anymore. and defile my body anymore. I am married to Jesus. I'm married to Jesus. Now serve the letter. Rabosi kabarabash. Jeke bababa. I reserve you the letters. Rekere basolo bobo borebo siblere. Yekele basoko malabaska. On behalf of me, my wife, and my children, and my grandchildren, my great-grandchildren, my great-great-great-grandchildren to come. Oh, Satan, I serve you a letter of termination. You have no right over their lives. You have no right of ownership or tenancy over their lives. In Jesus' name. Yele barabarabaraba korokote rebo sige. Zekele basolo boshile basala barabaderere. Yere bakorobo sile barabadegere. Zegele barobo sile barabadere. Reba garaba sorobo kori marere. Yeke bakoto reba kosokobo. Yeke bakoto reba sorobo kori badere. Yele basolo boli badere gere. Yeke masara bakoro. Mere basoro bokori kata. Mokore bakara basoro koto. Mere bakoro kote reba soro koto. Kiki makasekete. Reke masoko lebase. More basoro bokori mate. Mere basore makoko kokote. Moshekele maso. Moroboshi kala masorobo. Kile masorobo korikete. I pray in the name of Jesus. Yekala masorobo korigada. Yereba korobo silema. Moreba kereba sorobo. Merebo sureba karabaso. Yereba korobo koriba. Mekerebo suraba karaba. Yekelebo shukaba baba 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 baba. Yele barabaro korema solobo verere. Yere baba baraba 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 bregedere. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam hebben wij gebeden. I have a good news for somebody. Ik heb goed nieuws voor iemand. While we are praying this prayer, Toen ik dit gebed aan het bidden was, I saw angels around a particular house. zag ik engelen rond een huis. And then I saw like some, they look like old people. En toen zag ik dat het oude And they mensen were waren. packing their things out of this En house. ze waren dingen aan het nemen uit dit huis. So I assume this must be entities of darkness. Ik denk dat dit entiteiten zijn van de That duisternis. God has decided to send angels to eject them as you serve the tenancy. Dat God deze engelen heeft gestuurd om deze volmachten te beëindigen. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam hebben wij gebeden.
Prayer point number 4. Gebedsnummer 4. Please, after now, still take these prayer points and go and pray on them. U moet deze gebedspunten Just nemen continue en to gaan pray, bidden. don't stop. Stop niet met bidden. Prayer point number 4. Gebedspunt nummer 4. I decree Ik ga akkoord. death. Death. I Dood. decree death Ik ga akkoord met dood. by fire By vuur. fire. on any spirit Op On elke any geest. spirit or person or person. through witchcraft Door Through which hekserij. witchcraft or sorcery or Of sorcery. toverij. defile my body. Defile my Die body. mijn lichaam willen vernietigen. Let the angels Laat de engelen Angels enforce this fire now. enforce this deze fire. kracht. Fire of death Fire De of dood death. van against them now. vuur van Against dood them tegen now. In hen. Jesus' name. In Jezus' Jesus' naam. Begin to pray. Riba karaba sorobo korikata. Roko sekeri baba baba Yele baraba robo reba raba sereba karabas. Mele basorobo kori maraba sere keterebos. Yekele basoro kotere masambe kete. Yekele maso kore bakaraba sondo. Mere basorobo kori maraba sere kete. Yele basoro makaraba soro koto. Yele basoro bokori masalaba. Yeke makoso ke bakoto reba sere kete. Mekele basoro bokori masaraba. Mekele basoro bokori maraba. Yekele basoro bokore bakaraba. More bakaraba koso koreba. Mekele basoro bokori mareba se. Mere basoro bokori masalaba. Moro bokosi la maraba kerekete. Moro bakaraba sere kete rebo suraba. Bose kereba koro bokore katerebo. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam hebben wij gebeden. As we are praying, I felt the Spirit of God was ministering a name to me. Als wij aan het bidden waren, voelde ik God te bedienen een naam tot mij. I was hearing the name Veronica. Ik hoorde de naam Veronica. On social media, you did not write your name as Veronica. Op sociale media schrijft u uw naam niet als Veronica. But your parents called you Veronica. Maar uw ouders hebben u Veronica genoemd. Whenever good things want to come your way, Wanneer goede dingen op uw weg komen, somebody comes to sleep with you. komt er iemand om met u te slapen. Especially when good jobs want to come. Zeker wanneer goede werk wil komen, And then you lose it. dan gaat u het verliezen. But I hear God said, Maar ik hoor dat God zegt, I have released my mercy for this ik woman. heb mijn genade vrijgelaten voor deze vrouw. And your case has been settled. En uw zaak is gedaan. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. In the name of In de Jesus. naam van Jezus. There's also somebody watching this Er program. is ook iemand die dit programma bekijkt. You have the same U problem. hebt hetzelfde probleem. Whenever you want to do good business Wanneer u goede zaken wilt doen, or anything good wants to happen for of you, iets goeds dat zal gebeuren voor u. somebody comes to sleep with you in the Iemand dreams. komt om met u te slapen in de dromen. And then that thing fails. En dat zal dat ding falen. Today, Vandaag, by the authority in the name of bij Jesus, de autoriteit van de naam van I Jezus, put an end to that circle in your life. zet ik een einde tot die cirkel in uw leven. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. If you agree with me. Als u akkoord gaat met mij. If you agree with me. Als u akkoord gaat met mij. If you agree with me. Als u akkoord gaat met mij. It shall become so for you. Zal het zo worden voor u. In Jesus' name. In Jezus' naam. Hallelujah. Halleluja. Malaba shekedada. Zoka malabans. The Lord is asking me to ask people to ask for mercy. De Heer vraagt mij om mensen te vragen om genade te You're vragen. going to now spend your own private time and say, Father, show me U mercy. moet naar uw eigen private omgeving gaan en Vader vragen voor genade. Let the death of your son not on the cross not be in vain for my sake. Laat de dood van uw zoon op het kruis niet te vergeefs zijn voor mij. Deliver me today. Bevrijd mij vandaag. I'm going to pray in tongues with my wife and a few persons. Ik ga bidden in tongen met mijn vrouw en verschillende personen. We will be interceding for you now. Wij gaan tussen beiden komen voor As u. we are praying in tongues, Als wij bidden in tongen, all you're going to be saying is, God, show me mercy. alles wat u moet zeggen is God toon me genade. Did you hear me? Hebt u mij gehoord? The Bible says, he that speaks in tongues speak not to man. De Bijbel zegt, degenen die in tongen spreken, spreken niet tot mensen. That he speaketh not unto man, but unto Ze God. spreken niet tot mensen, maar tot God. Howbeit in the spirit. Heb het in de geest. He uttereth mysteries. Die ordinaire Mysteries. That no man understands him. Dat geen mensen ze zullen But begrijpen. only God. Maar alleen God. Me and my wife Ik en mijn vrouw. and the ministers at the back. En de Few of us here. ministers.
die hier zijn. Een paar We are going to mensen. speak in Wij tongues gaan spreken in to tongen intercede for you. om voor u tussen beiden te All you komen. do say, Father, have mercy. Alles wat u moet doen is zeggen, Vader, 1, heb 2, genade. 3, go. Malabaseke leba sabrakolobosh. Leba kasheke makoto. Yekele masoko bakalabos. Yekele basolobo shikele masta. More bakara bakoro kori masalaba. Mele basoro bokori makarabase. Yekele masolobo kori kata. More bakara basokore makata. Mekele masoko bakate. Moko saka bakata. Yekele masoko ba. Mokole bakaseke baba baba. More bakara bakoro kotere bakate. Makala basoko makate. Mokore bakara basoko. Mekele basoro bakate. Mekele basoro koto. Ekele basoro mokori kate. Mekele basoro bakaraba. Yere bakoro kosekeba. Mokore bakoro kosekeba. Mekele basoko reba. Mokore basoko rekete. Kele basoko reba koro kote. Ekele basoro mokori kara. Ekele masoro korima. Ekele masoro mokori. Ekele masoko kakata. Mokore bakoro kote. Kele basoro korima kata. Mokore bakoro kote. Kele masoro mokori kata. Yele basoro mokori karakata. Rekere basoro mokori. Rekere basoro mokori. Rabashekele masakata. I intercede for them, Lord. I intercede for them, Lord. I intercede for them, Lord. I plead for them. Jesus, show mercy, show mercy, show mercy, show mercy. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Fire of the Holy Ghost. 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 In Jesus' name we pray. In Jezus' naam hebben wij gebeden. Hallelujah. Halleluja. God gave me a name. God heeft mij een naam gegeven. Somebody called Andy. Iemand genoemd Andy. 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 God is saying, God zegt. He says, I show you mercy today. Hij zegt, ik toon u genade vandaag. You have cried for a long time U hebt al een lange tijd uitgehuild. for mercy. Voor genade. God says, Andy, God zegt, Andy, I've heard your voice. ik heb uw stem I have gehoord. heard your cry. En ik heb uw uithuiling Today gehoord. I grant you mercy Vandaag zal ik u genade and geven. deliver you from these things that come to sleep with you. En bevrijden van deze dingen die komen om te slapen met u. Andy, Andy, God says in your school days God zegt in uw schooldagen. was when you contacted this evil. Toen was u gecontacteerd met dit And it has slechte. lasted for so long. En het is zo lang gebleven. But God has come today to deliver you. Maar God is vandaag gekomen om u te In the bevrijden. name of Jesus we In de pray. naam van Jezus hebben wij Let somebody gebeden. shout hallelujah. Laat iemand halleluja roepen. Well, I'm going to take 3 more prayer points and I pray for you and we Ik close. ga nog 3 gebedspunten nemen en dan ga ik bidden voor u en wij sluiten. One of the things you can do for yourself is to share this video to somebody in need. Wat u kan doen is deze video delen met iemand. You know, some people, demons put a mark on you. Sommige demonen zetten een teken op u. So if you like, you travel from Africa to America or America to East Asia, wherever you go, other demons see that mark and they begin to sleep with you. Als u wilt reizen van verschillende continenten, dan zullen deze demonische tekenen zien en ze zullen slapen met u. If you like, change your name. Als u uw naam wil The veranderen, mark is there with you. het teken is daar met u. Today we are going to remove every of those marks in the name of Jesus. Vandaag gaan wij alle tekenen verwijderen in Jezus' naam. I prophesy the mark will be removed today in Jesus' name. Ik profeteer, vandaag zal die teken verwijderd worden in Jezus' naam. So say, Father, Dus zeg
Vader. Say, Father, Zeg Vader. remove every mark Verwijder elk teken in my life in mijn leven. that has been used to identify me, Dat gebruikt is om mij te identificeren. that demons have used to identify Dat me, demonen hebben gebruikt om mij te identificeren. that gave them access to my life. Die toegang hebben gegeven tot mijn leven. From today, Vanaf vandaag may I become invisible mag ik onzichtbaar worden. to this evil spirit Tot deze slechte that geesten. molest me in my sleep. Die mij molesteren in mijn geest. Every mark Elk teken. be removed Wees verwijderd. in Jesus' name. In Jezus' naam. Begin to pray. Every mark in my body, every mark placed in my body, every mark in my body be removed in the name of Jesus. Every mark in my body be removed in the name of Jesus. Heriba salaba, eleba salaba, eleba solobo, eke makoto koto, yereba soroko, yerebo sirebo, eke masokoto, ikele masoko, ekele masokoto, ekele mosukelebo, eke masorobo, eke masokolo, eke masokolobo, eke masamba, o simbregere, esikelema, o sekele masoko, ekele masoko, eke masoko, eke masoko, eke masoko, eke masoko, eke masoko, reba karabasokoto, okereba sorobo kori karabaserekete, erebo sireba karabakaraba. We remove the mark, remove the mark, remove the mark, remove the mark, we remove the mark, remove the mark, remove the mark, remove the marks. Hey, every marks be removed, be removed, be removed in the name of Jesus. Yereba salabaraba, okereba soloboreba garagara, yereba karabandere, elebrondro masalaba korokoto, mereba korobo korimaraba, erebo korebo korebandere, oreba karababa, ereba baraba kerebo simalababa, yokoleba salaba karaba korokotereba saraba karaba. Oh, in Jesus' name we In pray. Jezus' naam hebben wij gebeden. Thank you, Jesus. Dank u, Jezus. Thank you, Jesus. Dank u, Jezus. Thank you, Jesus. Dank u, Jezus. Now the Lord is giving me another name. De Heer geeft mij nog een andere naam. But he said in this, Maar hij zegt in dit. a lot of people fall under this category. Er zullen veel mensen deze categorie volgen. He said this person's name is Edwin. Hij zegt Edwin. deze naam is Edwin. Now this person, Deze persoon, there is a demonic altar set for you er is een demonisch altaar voor u gezet. in your family home. In uw familie thuis. Now this demonic altar Deze demonisch altaar was set to protect you, was gezet om u te beschermen. but it has turned you into a sex slave. Maar het is u gezet in een slaaf. Today, Vandaag. if you agree with me, Als u akkoord gaat met mij, we will send fire to consume that altar zullen wij vuur zenden om dat altaar te in the verteren. name of Jesus. In de naam van Jezus. Anybody watching me, Iedereen die mij bekijkt. and there is an altar set for you in your home, Er is een altaar gezet voor u thuis. maybe your country, your village. Misschien in uw land of in uw dorp. Is in fact, I even saw one like a molded woman, Ik a bedoel zo iemand. molded, carved woman, carved vrouw, carved, in acts, Een gevormde vrouw. a gevouwd vrouw, yes, like a carved woman, Een gevormde vrouw. and that is what they use to fight for you. Dat is wat zij gebruiken om te vechten But voor it is u. not fighting for you; it's destroying your Maar life. het vecht niet voor u, het vernietigt uw leven. We are going to set it on fire today. Wij gaan het in vuur zetten vandaag. Some of you have gifts given to you. Sommigen van u hebben geschenken gegeven aan u. Some of you have properties given to you. Sommigen van u hebben eigendommen gegeven aan Some u. of you have instruments put in your body. Sommigen van u hebben instrumenten gezet in uw lichaam. Some of you have things in your body. Sommigen van u hebben dingen in uw lichaam. Marks, Tekenen, rings, ringen, things you tie on your waist. dingen die u bindt om uw middel. They have given access to these demons. Ze hebben toegang gegeven tot deze demonen. You have to remove anyone you can remove it. Throw Alles it wat je kan away. verwijderen, verwijder het. Throw them away. Gooi het weg. And the rest,
we catch fire. En de rest zal vuur vangen. Please, I want to beg somebody watching this Ik program. wil iemand smeken die dit programma bekijkt. Please, if you're tying something on your waist that is voodoo Alsjeblieft, als u iets om uw middel heeft dat voodoo is, or for witchcraft, of hekserij, remove it now. verwijder het nu. Because when I pray, Wanneer ik bid, it's going to hurt you. het zal u pijn doen. You can catch literally fire. U kan echt vuur vatten. So remove it now Dus verwijder het nu and don't touch it again. Throw it away. en smijt het Don't weg. put it on again. Doe het niet meer aan. So say, Father, Dus zeg vader, say, Father, zeg vader, I reject ik weiger and I denounce en ik zeg niet. every demonic altars, Elke demonische altaar, gifts, geschenken, crowns, kronen, properties, eigendommen, power, kracht or instruments of instrumenten that is associated with me dat geassocieerd is met or my mij body of mijn lichaam. that give access Dat u toegang geeft to demons tot demonen to attack me. om mij aan te vallen. Let them catch fire. Laat ze vuur vatten. Fire! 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 In the name of Jesus. In de naam van Begin to Jezus. pray. Rimasala baraba robo kore maraba. Mele baraba baraba baraba. More baraba ro kore basele bosi. Yele bakoro kotere basorogo. Ekele bosi la masekete. Ikele masolo bokori kata. Ekele masolo bokori kata. Ekele basoro kote. Kere masokote kete kete. Mokore bakara basokoto. Mokore bakasaraba. Yere bakoro kote reba. Yere bakoro kote reba. Yokore basoro kote. Yekele basoro kote. Yekele basoro kote. Ekele masara bakoro. Kere basoro bakaraba. Moro bakara basoro kote. More bakara basoro kote. Ele basara bakoro. Ekere basorobo. Yere bakasaraba. Yere bakasaraba. Mekele basaraba. Yere bakosoreba. Ele basorobo. Ekere basorobo. Ekele basoro kote. Ekele basoro koto, ekele bakolo bokole kete, kele basoro bokore. Fire! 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 Holy Ghost, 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 fire! Yere bakara basoro koto. Yele barabara baroko torobo sire makara baroko dere bogore kere gere gere gere. Yele bagara barogore baragara gere. In Jesus' name we In pray. Jezus' naam hebben wij gebeden. Finally, Ten slotte, every treasure stolen from you through sex elke schat die van u gevormd must be wordt returned today. tot seks moet teruggekeerd worden. tot Every treasure elke schat of your life, van uw leven, of your destiny van uw bestemming, that had been stolen dat gestolen is through sex door seks in the dream in een droom. must be returned today. Het moet terugkeren I said they vandaag. must be returned today Zij, het moet terugkeren in the vandaag. name of Jesus. In de naam van Jezus. Let us begin to pray. Laten wij bidden. I command them to be returned. Let them be returned for you in the name of Jesus. Everything stolen from you, every treasure taken from your life, every job taken from you will be restored today in the name of Jesus. Every opportunity, every nationality, everything taken from you, where your life is home, where your life is stopped, I release you today in the name of Jesus. I declare you shall no longer be able to be put down in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam hebben wij gebeden. While I was
praying now, I heard the Lord say, Terwijl ik aan het bidden was, hoorde ik de Heer I zeggen. never knew it is so, but I just heard him say, Ik wist niet dat het zo was, maar ik he hoorde hem said, zeggen. do you know that by sexual dreams in the night, Weet u- sickness can be planted in your body? Weet u dat Into door your body? seksuele dromen in de nacht dat er ziekte kan geplant worden in uw lichaam? And I heard him say clearly En ik heb hem duidelijk horen zeggen that there is somebody dat er iemand is. that cancer was planted in this person's body Kanker was geplant in deze persoons lichaam. by reason of these interactions. Door de reden van deze interactie. I take authority Ik neem autoriteit. in the name of In Jesus. de naam van Jezus. And I send the healing blood of En ik Jesus zend het genezende bloed van to Jezus. heal that disease, Om deze ziekte te to heal those genezen. diseases. Om deze ziekte te Let the genezen. fire of Jesus, Laat het vuur van the Jezus. fire of the Holy Het Ghost, vuur van de Heilige Geest. begin to burn. Begint te Begin to branden. burn that cancer. Deze kanker op Let te it burn branden. in your body. Laat het branden in Let uw it lichaam. burn off. Laat het Wherever afbranden. part of your body it is hidden. In welk deel Let it ook is burn uw off in the name of lichaam. Laat Jesus. het afbranden in de naam van Every Jezus. sickness Elke ziekte. in the name of Jesus. In de naam van Jezus. Labasekete. There's an anointing for healing Er now. is een salving voor genezing nu. Hello. There's an anointing for healing. Er is een salving voor genezing. An anointing for healing in the house. Er is een salving voor genezing in There's de an huis. anointing for healing in the house. Er is een salving voor genezing in de huis. Mere ba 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 ba. Yere ba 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 yere re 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 re. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam hebben wij gebeden. Please, I want us to take this song. Ik wil dit liedje nemen. You are the alone that he lets me. You are the Lord, my healer. You sent your word and you healed my disease. You are the Lord, my healer. You are the Lord that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and you healed my disease. You are the Lord, my healer. You are the Lord, our healer. I see neck pain. God is healing neck pain. Ik zie nekpijn en God zal het Somebody's genezen. got a neck pain. God Iemand is die healing nekpijn you. heeft, God zal u Healing you genezen. right now. Please, Hij can geneest u nu. I get a song so I can see clearly the more there is worship. Zodat ik the duidelijk more kan zien there wie is mij worship, the aanbidt. more I can see and can hear clearly. De meer er A aanbidding is, de worship meer that dat ik will, hoor. bring the name of Jesus. A worship that will lift up the name Een of aanbidding Jesus. die de naam van de Heer zal opheffen. Halabashenderebo sakabayaros. You sent your word and you healed our disease. You are the Lord, our healer. God is healing somebody God zal iemand genezen. of a constant. Van een constante. Lower voice a little bit. I see God is healing somebody that has a constant stomach problem. Ik zie dat iemand genezen zal worden van een maagpijn. Doctors have looked, they couldn't find anything on your Dokters stomach. hebben gekeken, maar ze kunnen niks It's, you vinden go in de on maag. having stomach problem. Maar u hebt maagproblemen. God is healing you. God zal u genezen. Today is the last day you're going to experience it. Vandaag is het de laatste dag dat u het In zal the name ervaren. of Jesus. In de naam van Jezus. Thank you, my Father. Dank u, mijn Vader. Hallelujah.
Yes. Name of Jesus. Yes, let me hear that. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God is healing somebody God zal of iemand pain. genezen. Your back is paining you, all this part of the back. Aan pijn in You're uw having a rug. lot of pain. God is healing somebody Heel veel watching. pijn. U zal genezen In the name worden of als u kijkt. Jesus. In de naam van Jezus. To break every chain, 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 break every chain. Now, this is not a sickness, Dit is geen but ziekte. there is somebody watching me. Maar er is iemand die mij bekijkt. You're a married person, U bent een getrouwde persoon. but you're always having a war and a fight at Maar home. u hebt altijd een strijd, een gevecht thuis. It is because there is a spirit that's responsible for that. Het is een geest die er verantwoordelijk voor is. God is sending angels into your home God today zal engelen sturen naar uw huis. to set you free and break that quarrel in the name of Om u Jesus. vrij te zetten en deze ruzie vrij We weg te rebuke the doen. spirit of quarrel in the name of Wij Jesus. verwijderen de geest van ruzie maken in de Thank naam van you, Jezus. Jesus. Dank u Jezus. Thank you, Jesus. Dank u Jezus. Thank you, Jesus. Dank u Jezus. God is healing somebody God geneest iemand. of a problem on the left eyes, the left eyes. Probleem van de God is healing you in the name of Jesus. God zal u genezen in A de naam problem van on the Jezus. left Een eyes. probleem van uw In linkeroog. the name of In Jesus. de naam van Jezus. Laba sekenaha. Kebakotosh. Jeke makata. There's somebody watching this program. Er is iemand die dit programma You're bekijkt. asking God for $100. U vraagt God voor $100. You live in a country where they use dollars. U leeft in een land waar ze You're dollars asking God gebruiken. just for $100 to buy food. U vraagt gewoon $100 om voedsel te kopen. By tomorrow, this time, everything is provided for you in the name of Tegen Jesus. morgen, tegen deze tijd zal alles voor u gegeven Father, worden I in de naam thank van you. Jezus. Vader, ik dank u. I pray for Angela watching this program. Ik bid I voor don't know who you Angela, are. die dat programma God is giving the bekijkt. name Angela. God geeft mij de naam God is Angela. visiting you this night. God zal u bezoeken deze I nacht. would like you to send me a message tomorrow and tell me what God has done for you Ik this wil dat night. u een bericht stuurt en vertelt You wat will God heeft receive gedaan voor u divine deze nacht. visitation this U night. zal goddelijke ontmoeting Somebody's hebben going to deze receive nacht. divine visitation. You're watching me. Iemand zal goddelijke You will receive a ontvangen. divine U visitation zal this goddelijke night. bezoeking ontvangen deze In nacht. the name of In Jesus. de naam van Jezus. Father, I thank you. Vader, ik dank u. I bless you. Ik zegen u. In Jesus' name we In pray. Jezus' naam hebben wij gebeden. Amen. Amen. Let somebody shout Laat hallelujah. iemand halleluja roepen. Praise the Lord. Loof de Heer.